en Siska. Siska is jong.
Onze hulp is in de naam van de Heer. De Heer zij met u. Hartelijk welkom u allemaal, vaste gasten, maar zeker ook mensen die vandaag als gast in ons midden zijn. Misschien wel na een lange reis om hier uw geliefde, dierbare overledenen te herdenken. We wensen u en ons allemaal een goede dienst toe. Wat de pers van de liturgie niet heeft gehaald is dat ik samen voorga met Gerda van Brug. Ze staat hier naast mij, dus zo zal het dan toch echt gaan. Laten we stil worden om te bidden. God van liefde, wij staan hier voor u met ons geloof en onze twijfel. Met onze kracht en onze zwakheid. Met onze vreugde en met ons verdriet. Heer, behoed ons. Keer ons naar u toe en schenk ons de adem van uw geest door Jezus Christus, onze Heer. Amen.
Voordat we uit de Bijbel gaan lezen, het boek van God en mensen, willen we samen bidden. Eeuwige God, vol kan ons leven zijn. Druk en vol en soms ook leeg. Leeg van betekenis, leeg door verlies. Leeg van een doel dat verder reikt dan wat er vandaag en morgen gedaan moet worden. Vul onze leegte met uw woord. Want nu wij hier in rouw en eerbied samen zijn, zitten wij om kracht en troost en om geloof verlegen. U heeft woorden van eeuwig leven. Tot wie zouden wij anders gaan? U die aanvang bent van alle leven en toekomst zonder einde. Vul onze leegte met uw geest, opdat dit uur van gedeelde rouw balsem zal zijn voor de ziel, opdat wij herleven. Door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Amen. Prediker 3. Alles heeft zijn tijd. Voor alles wat gebeurt is er een uur. Een tijd voor alles wat er is onder de hemel. Er is een tijd om geboren te worden. En een tijd om te sterven. Een tijd om te planten en een tijd om te rooien. Er is een tijd om te doden en een tijd om te helen. Een tijd om af te breken en een tijd om op te bouwen. Er is een tijd om te huilen en een tijd om te lachen. Een tijd om te rouwen en een tijd om te dansen. Er is een tijd om te beminnen en een tijd om zich te onthouden. Een tijd om te omhelzen en een tijd om af te weren. Er is een tijd om te zoeken en een tijd om te verliezen. Een tijd om te bewaren en een tijd om weg te gooien. Er is een tijd om te scheuren en een tijd om te herstellen. Een tijd om te zwijgen en een tijd om te spreken. Er is een tijd om lief te hebben en een tijd om te haten. Er is een tijd voor oorlog en er is een tijd voor vrede. Tot zover de lezing.
Het is de laatste zondag van het kerkelijk jaar. Ook wel Eeuwigheidszondag of Zondag van de Voleinding genoemd. Voor alles wat er gebeurt is er een uur, een tijd voor alles wat er is onder de hemel, zegt Prediker. En vandaag is het tijd om te herdenken. En het is fijn dat u de tijd heeft genomen om vanmorgen hier naartoe te komen. Tijd wilt nemen om stil te staan bij al die mensen aan wiens tijd op aarde een einde gekomen is. Om familieleden, om gemeenteleden te herdenken. De klok tikt verder. Het leven gaat vreemd genoeg altijd door. Ook wanneer iemand die ons nastaat overlijdt. Daarom is het goed af en toe stil te staan. Een moment van herdenken te hebben. Er is een tijd om geboren te worden en een tijd om te sterven, zegt Prediker. En dan somt hij allerlei verschillende dingen op, die elk hun eigen tijd hebben. Het is zo herkenbaar, voor iedereen eigenlijk. Je hoeft er niet speciaal gelovig voor te zijn om Prediker te begrijpen. Zo is het leven immers. En zo is het altijd geweest. Als mens word je geboren en gaat ook eens weer dood. En daartussenin groeien, leef je in zonlicht en schaduw, bij dag en bij nacht. En ieder maakt verschillende tijden mee. Voor alles wat gebeurt is er een uur, een tijd voor alles wat er is onder de hemel. In predikersbeleving is het God die onze tijd steeds zijn bestemde invulling geeft. Voor ons is dat anders. Wij bepalen het liefst zoveel mogelijk zelf wat er wel of niet in onze agenda's komt te staan. Er is een tijd dat je de wekker zet, een tijd dat je aan het werk moet, een tijd om boodschappen te doen, maar ook een tijd om met familie te zijn, om vrienden te zien, een tijd om te sporten en een tijd om met de benen op tafel te zitten. Van dag tot dag, soms van uur tot uur, plannen we de tijd. Dagen krijgen zo hun eigen invulling. Het geeft ons leven een ritme. Het is het ritme van de dag, het ritme van de week, een adem in en uit. Dat geeft houvast en veel mensen varen daar wel bij. Het houdt ons bij de tijd. De mens kan niet leven in een eindeloze hoeveelheid tijd. Er moet verschil zijn tussen dag en nacht. Genesis 1 zegt het al. Tussen zomer en winter, tussen 2022 en 2023. Zo is het tikken van de klok geruststellend. Het geeft ritme aan ons leven. Er komt een soort ademhaling in. Dat hoor je ook in de tekst van Prediker. Je hoort het ritme van ons leven erin. De adem in en uit. Er is een tijd om geboren te worden en een tijd om te sterven. Een tijd om te planten en een tijd om te rooien. Er is een tijd om te huilen en een tijd om te lachen. Een tijd om te rouwen, een tijd om te dansen. Het is een gedicht, deze tekst. En het bestaat eigenlijk uit 7 coupletten, met daarin steeds 4 werkwoorden. 7 van de 7 dagen van de week. En 4 van de 4 windstreken van de aarde. Altijd en overal tikt de klok en verdeelt de tijd in stukjes, zegt Prediker met zijn gedicht. Dat geeft ons leven een ritme, een adem in en uit. Een ritme dat wel kan worden verstoord. De tijd laat zich wel in stukjes delen,
maar nooit helemaal controleren, lijkt de prediker te zeggen. Er overkomen ons dingen waar we geen invloed op hebben. En het is voor ons mensen niet weggelegd om het raadsel van het leven helemaal te doorgronden. Want hoe goed je de dingen ook plant, er gebeuren onverwachte dingen. We krijgen nooit helemaal grip op de tijd en de gebeurtenissen. Het mensenbestaan is adem, een zuchtje, een ademtocht. Tijd heb je niet, tijd ben je, beperkt in tijd en ruimte. 7 dagen in de week, 4 windstreken. Er is een tijd om te huilen en een tijd om te lachen. Een tijd om te rouwen en een tijd om te dansen. Steeds zijn het tegenstellingen die prediker opsomt. 7 coupletten met 4 werkwoorden die als het ware het hele menselijke bedrijf beslaan. Positief en negatief. Voor elk van die dingen is er een tijd. Al die tijden horen bij het leven, bedoelt prediker te zeggen. En ze wisselen elkaar af. Maar we weten niet waarom en hoe. De tijden waar prediker het over heeft, laten zich slecht plannen. Je zet ze meestal niet in je agenda. Huilen, lachen. Bovendien zijn het tijden die duren. Slopen duurt even, bouwen ook, steen voor steen. Geboren worden duurt zomaar een dag en sterven vaak nog langer. En rouwen? Hoe lang duurt rouwen? Hoeveel tijd heb je daarvoor nodig? Van mensen die overlijden wordt wel gezegd dat ze uit de tijd geraakt zijn. En ik denk dat je dat ook wel kunt zeggen van mensen die rouwen. Zij vallen vaak ook uit de tijd. Want als iemand die je naast staat overlijdt, lijkt de tijd soms wel stil te staan. Dan is er alleen maar dat eeuwige moment van de laatste blik of de laatste aanraking. De klok tikt intussen wel verder, het leven gaat door, er moet van alles worden geregeld. Maar je zit nog vast aan dat ene moment. De laatste uren samen, die aanvoelen als dagen. Steeds langzamer verloopt de tijd. Het onverwachte van een afscheid soms maakt dat alles lijkt stil te staan. Je beleeft de dagen intens, ze voelen aan als weken. Buiten raast de tijd verder. De wereld snelt aan je voorbij. En je krijgt het niet voor elkaar om het ritme van de dag, de week, het leven weer op te pakken. Wanneer ben je klaar met rouwen? Naarmate de tijd verstrijkt, verliest de pijn haar scherpte. Maar om nou te zeggen dat de tijd alle wonden heelt? Het wordt namelijk niet meer hetzelfde als het was. Langzaam stap je weer in het leven, ga je mee in de vaart van de tijd. En soms denk je dan misschien dat het over is, maar dan gebeurt er ineens iets en ben je weer in tranen. Er is al een hele tijd voorbij gegaan, maar het voelt als de dag van gisteren. Tijden wisselen elkaar af. Niet 1 keer, maar telkens weer. En telkens weer gaat het ook dan gebeuren dat er een keerpunt komt. Dat op een tijd die je nog niet kent, maar die jou kent en het teken zal geven dat er weer betere tijden aanbreken. We kennen jaren van hoop en jaren van teleurstelling. Maar door alles heen houdt God je vast. Onze tijden zijn in zijn hand. Er zijn jaren van sterkte en jaren van zwakheid. Jaren van zekerheid en jaren van twijfel. Het hoort er allemaal bij en het is de moeite waard het ten einde toe te doorleven.
En God is bij ons leven in uitersten betrokken. Bij alle tijden die elkaar afwisselen. Zoals de zee met zijn eb en vloed. Of zoals zomer en winter. Warmte en kou. Leven en dood. En toch weer leven. Het geheim van het leven, het geheim van de schepping, gebeurt in mensen als een adem. Adem in, adem uit, met heel de schepping. Het is de Schepper zelf die in mensen ademt en alles draagt en behoedt. Niets gaat verloren. Het is de laatste zondag van het kerkelijk jaar. Ook wel Eeuwigheidszondag of Zondag van de Voleinding genoemd. En het is mooi dat het kerkelijk jaar niet gelijk loopt met het kalenderjaar. Want het laat ons stilstaan bij de tijden die niet te plannen zijn. Het laat ons stilstaan bij de tijd die duurt. Een tijd die geen einde heeft. Wanneer onze dagen en uren hier voorbij zijn, mogen we over die grens heen kijken, omdat God er is. Voor God is er geen vroeger of later, geen tijd die voorbij is. Hij was, hij is en zal zijn. God is eeuwigheid. En wat nog onaf was, maakt God af. Ook de dood is geen einde. Want mensen zijn misschien wel uit onze tijd geraakt, maar leven nu in die andere eeuwige tijd van liefde. Een tijd die boven elke tijd van afscheid staat. We mogen hen gedenken, hun namen noemen en hen zo levend houden in onze herinnering. De kostbare dagen met hem of haar meenemen naar de toekomst. Want hoewel het stil geworden is om hen heen, horen wij ze toch nog spreken. En met gesloten ogen kunnen we zien wat ze deden toen ze nog gaande en staande bij ons waren. Ze kunnen ons nog bijstaan met raad en daad van toen. We herinneren ons hoe hij praatte of hoe zij lachte. En hun verhalen mogen blijven worden verteld. Want over de dood heen blijven wij in liefde met elkaar verbonden. Vandaag, alle dagen hierna, tot in eeuwigheid. Door Jezus Christus, onze opgestane Heer. Amen.
gaan over tot het noemen van de namen. Dat wordt straks afgewisseld met koormuziek en daar doet u ook in mee. Daarna, na het noemen van de namen, dan bent u uitgenodigd om naar voren te komen als hier een van de stenen van uw geliefde bij ligt. Er staat een kaars bij en die kunt u dan zelf aansteken. Belangrijk is daarbij dat u elkaar een klein beetje de ruimte geeft, dus drom niet allemaal hiervoor tegelijk samen. En als de rust dan een beetje is weergekeerd, dan zingen we samen met elkaar lied 731. Dit zijn de mensen die ons in het afgelopen jaar zijn ontvallen. Katrinus Dirk Stormer, 84 jaar. Gerwin Hoekstra, 30 jaar. Hendrikus de Vries, 81 jaar. Jelle Jan Visser, 96 jaar. Willem Meijer, 96 jaar. Corneliske van Rossum Grovenstein, 84 jaar. Tetje Terpstra Post, 95 jaar. Geert Twijnstra, 87 jaar. Jacoba Reinalda, 94 jaar. Jan Auke Kramer, 84 jaar. Wilfred Rudy Tenjet Foei, 87 jaar. Maria Martina Kleefman Kensen, 86 jaar. Gerke Zwaan, 90 jaar. Pieter Meester, 81 jaar. Boukje Kamminga van de Ploeg, 93 jaar. Johanna Gerridina de Lange Kieft, 95 jaar. Ankie de Boer Meindetsma, 85 jaar. Daniel Egbert van der Werf, 76 jaar. Weitske Rinske de Boer, 84 jaar. Gerritje Sjoertje Inia, 78 jaar. Hielke Zwager, 78 jaar. Koenraad van der Wal, 86 jaar. Jacoba de Graaf Zijlstra, 95 jaar. Niet gezien aanwezig gij, Rome oorsprong weten voorbij, in tranen verwoed, in vreugde uitgesproken, herkend in het brood gebroken.
Hiltje van der Heide van der Wal, 100 jaar. Witske Bijlsma Kamminga, 94 jaar. Hendrika Posma Nijdam, 88 jaar. Fijkje Bruinsma van Dijk, 102 jaar. Jan Smit, 93 jaar. Eva Rietstra van der Mark, 94 jaar. Vrouwtje Scholte Roosendal, 87 jaar. Atti Tjeertsma, 69 jaar. Boukje Kalma Posma, 95 jaar. Bouwe Keizer, 77 jaar. IJsbrand van Gosliga, 70 jaar. Lucas Dirk Tjemmes, 84 jaar. Aafje de Vries Roosendal, 91 jaar. Vrijheid,
heb een aantal afkondigingen. De eerste is dat de bloemen van deze zondag naar mevrouw de Roos gaan als een groet en bemoediging. Het tweede is dat we, zoals u als vaste gast hier dan in elk geval misschien weet, binnenkort op zoek gaan naar een nieuwe oudere pastor en ook naar een jeugd- en gezinswerker. Maar voor de tussentijd is het natuurlijk ook goed als er iemand op de schapen past. En daarvoor hebben we iemand bereid gevonden. Shetty Tjeerdsma. Ik wil je vragen om even naar voren te komen. Misschien je even kort voor te stellen dat mensen je gezicht even hebben gezien. Goedemorgen. Ik word dus aangekondigd als schapenhoedster. Dat wist ik niet, maar ik zal mijn best doen. Mijn naam is Shetty Tjeerdsma en ik ben 65 jaar en woonachtig in Grauw. Daar woon ik met mijn echtgenoot, Laurens van der Werf. Ik ben moeder van 2 dochters die al jaren zijn uitgevlogen. Ik werk al heel lang in de kerk, al bijna 35 jaar. Ik heb in verschillende gemeenten gewerkt en ik heb heel lang bij het dienstencentrum van de kerken gewerkt. Onder andere hier in Friesland op de Emmakade. En de laatste 10 jaar heb ik gewerkt als ouderenpastor in Groningen, in de wijkgemeente Groningen-Zuid. Daar was ik gestopt, 1 augustus. En een week of 3 later belde Jan Jaap om te vragen of ik hier tijdelijk op de schapen wilde passen. Nou, vanaf dit moment ga ik dat doen voor een aantal uren in de week voor de wijk van dominee Aad Roest. Helder verhaal. Ja, excuses dat ik je uit je pensioen heb gewekt. We zullen het nooit meer doen, maar we zijn heel blij dat je er bent. Ja, alle goeds bij je werk. Dankjewel. Tot slot heb ik ook een afkondiging van overlijden van iemand die niet bij deze steen ligt. Maar ik wil u vragen om te gaan staan voor die afkondiging. Op 7 november is overleden mevrouw Reindrika Piertje Veenstra. Haar roepnaam was Riek. Ze is overleden op de leeftijd van 85 jaar. Ze woonde aan de Jokse 72 in Bilgaard. We zullen haar leven ook gedenken in een moment van stilte en de gedachtenisssteen naar de gedachtenishoek brengen. En als er familie aanwezig is, wil ik vragen dat met ons te doen.
Laten we danken en bidden. God van leven, van licht. In uw hand zijn de namen van onze dierbare gestorvenen. Wij horen nog hun stem en we zien het voor ogen. Zijn vertrouwde blik, haar karakteristieke gebaar, hun kleine dagelijkse rituelen. We bewaren ze als kostbare schat. We danken voor wie we voor elkaar mochten zijn. Wat we deelden aan vreugde en ook aan gemis. Hoe we elkaar tot steun waren. En dat wat is blijven liggen. Wat we liever anders hadden gedaan of gezien. God, wij bidden om vrede met wat is en met wat is geweest. En om vindingrijkheid als die vrede iets van ons vraagt. God van liefde, we danken u voor hoe kostbaar het is. De dagen van ons leven die we delen onder de zon en in de schaduw. Voor wie de rouw van verdriet voelt als een open wond, bidden wij om zachtheid en om geduld. Om liefdevolle zorg van anderen om hun gemis heen. Mensen van de dag zijn we, kostbaar en kwetsbaar. Zo gaan we samen met anderen aan de hand onze weg. We bidden om uw zegen, dat wij elkaar behoeden en helpen met wat leven is. En sterk in ons het vertrouwen, voed onze veerkracht, dat wij de liefde voor het leven bewaren. Neem ons bij de hand, keren ons ten goede, ten leven. Bij u zijn wij, in de stilte. Samen bidden we, onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid.
bent allemaal welkom om na de dienst nog even te blijven, met elkaar dingen te delen, elkaar te ontmoeten. Voor degenen die hier voor iemand waren vandaag die is overleden, de steen die hiervoor ligt, die mag u mee naar huis nemen. En die kunt u een plekje geven, ergens in huis of doorgeven in de familie. Zodat ook de verbondenheid tussen deze plek en deze dag met u mee kan gaan. Laten we van hier gaan en ga uw weg in vrede, gedragen door de zegen van God. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen.
Leuk. Ja.